Hallo. Even een paar dingetjes, kleine dingetjes. Ik hoor namelijk mensen zeggen dat gedichten altijd moeten rijmen. Nee. En dat hoeft helemaal niet. Je hebt verschillende gedichten. Je hebt gedichten die rijmen. Je hebt sonetten, haikus. Ik kan maar uitleggen als je komt naar de workshop. Wat ik nu ga voorlezen, dat hebben jullie zelf eigenlijk gemaakt. Het enige wat ik heb moeten doen is een paar woorden ertussen te gooien. En dan krijg je een gedicht zoals dit. Gedichten hoeven niet te rijmen, zelfs niet in Leidse Rijn. Hier houden wij het graag gezellig, ondanks dat het druk kan zijn. Wij zijn toch allemaal Hollanders, iedereen doet lekker gek. Daarom is het hier zo leuk en zijn wij regelmatig blij. Soms is er ook wat minder koels, zoals toen die schietpartij. Alles gaat hier om verbinding, 1 of 2 of zelfs 3. Iedereen maakt hier contact, het lijkt hier vandaag wel één groot wifi. Rustig geven wij de woorden, maken samen een gedicht. Wij zijn echt niet asociaal. De een is zwaar, de ander licht. Daarom doen we allemaal mee, want gedichten schrijven is zeer oké. En een ander gedichtje, dat is een haiku. Een haiku is 3 regels. Eigenlijk de makkelijkste vorm van gedichten. Eerste regel 5 lettergrepen. Tweede regel 7 lettergrepen. En de derde regel 5 lettergrepen. En dan hoor je dat die niet rijmt. Vrienden, vriendinnen, schrijven gedichten samen. Woorden op papier. En als jullie in 2 groepen zijn, hebben jullie geluk. Want dan krijgen jullie gewoon als bonus het gedicht van die andere groep die hiervoor was ook. Dat is een sonnet. En een sonnet dat bestaat uit 14 regels. De eerste regel rijmt op de derde regel. En de tweede regel op de vierde regel. En zo gaat het steeds door. Wij zitten hier weer in de piep. Het is nog niet echt druk. Ik wou dat ik nog lekker sliep. Mijn buurman is een lekker stuk. Lezen is dan best wel leuk. En vele boeken die zijn cool. Maar ik stel mij vaak een breuk. Het zijn mijn schouders die ik voel. Deze buurt is best wel mooi. Leidse Rijn is soms ook saai. De wijken hebben veel allooi. De huizen lijken erg fraai. Want drugsdealers, baby's en chaos laten ons niet zweten. Ik vraag straks aan mijn buurman of hij vanavond lekker bij mij komt eten. Woo!